Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Het bestuur van het Sint-Elisabeth Hospitaal is het niet eens met de aanwijzing die de Inspectie voor Volksgezondheid heeft opgelegd aan het ziekenhuis. En daarom stappen ze naar de rechter. De financiële problemen van het CEOS zijn zo ingewikkeld dat ook de inspectie het niet kan oplossen, zo denkt het ziekenhuis. En daarnaast wil de inspectie het ziekenhuis gaan beheren en tegelijkertijd het bestuur controleren. Daarmee treedt de inspectie volgens het CEOS buiten haar bevoegdheden en dat is volgens hen onacceptabel. De Curaçaose raffinaderij kiest ervoor om exclusief verder te onderhandelen met de Clash Groep over overname van de 100 jaar oude raffinaderij op het eiland. De onderhandelingen duren maximaal 3 maanden en moeten uiterlijk eind november tot een akkoord leiden. De Clash Groep is een internationale industriële organisatie waarvan het hoofdkantoor in Genève is gevestigd. Het bedrijf heeft onder meer een raffinaderij in Duitsland. De raffinaderij ligt zoals bekend nu al bijna een jaar stil. Onder meer als gevolg van de sancties van Amerika tegen Venezuela en PDVSA. Dat bedrijf had ook interesse om ver te gaan, maar nu is het duidelijk gekozen voor een nieuwe partij. Extra weet vandaag te melden dat het ziekenhuis Hospital Noble Otrabanda de laatste dagen strenger wordt beveiligd. Dat heeft te maken met de brandstichting bij de ontvanger op 22 augustus. De Extra heeft gesproken met mensen die bevestigen dat de beveiliging inderdaad is verhoogd, maar geen details willen geven over de risicoanalyse. Voor het witwassen van $322 miljoen op Curaçao en in Nederland zijn 2 broers door de rechtbank in Zwolle tot 5 en 6 jaar veroordeeld. De straffen zijn aanzienlijk hoger dan de eisen van het Openbaar Ministerie. Het gaat om de broers Omer en Itzhak Greenstein. Ze hielden zich bezig met dollartoerisme uit Venezuela. Venezolanen kochten op papier goederen bij de bedrijven van de familie, maar kregen in werkelijkheid op Curaçao Amerikaanse dollars in contanten geleverd. Diezelfde dollars werden vervolgens in Venezuela op de zwarte markt tegen woekerprijzen verhandeld. De politie hield gisteren een verkeerscontrole op de Toltekenweg. Daar werd een auto aangehouden en in de kofferbak lagen verschillende blokken cocaïne. Daarop werden de inzittenden, een 35-jarige man uit Curaçao en een 22-jarige man uit Venezuela, aangehouden. Tijdens huiszoekingen kwam naar voren dat er ook nog heel veel cashgeld bij de mannen thuis lag. Ze worden verdacht van drugshandel. Het Curaçaose Toerismebureau gaat samen met Politour en de overheid de strijd aan tegen illegale taxis. Dat heeft adjunct-directeur Hugo Clarina gisteren gezegd bij een ceremonie waarbij 29 taxichauffeurs een certificaat kregen. Ze hebben een cursus klantvriendelijkheid gevolgd. De bedoeling is dat alle taxichauffeurs zo'n cursus volgen. Clarinda beloofde erop de chauffeurs te helpen door de strijd aan te gaan tegen clandestine taxichauffeurs. Als gevolg van orkaan Dorian zijn op 2 stranden in de Amerikaanse staat Florida al meer dan een dozijn pakken met cocaïne aangespoeld. Dinsdag werd door een politieagent op patrouille bij Paradise Beach iets verdachts aangetroffen. Dat bleek drugs te gaan. Eerder was er op Carcoa Beach al 15 kilo cocaïne aangetroffen. Het gaat steeds om pakketten van 1 kilo en het is een gevolg van de stormen die zijn ontstaan door Dorian. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.